Dus eerst en vooral in de categorie mobiliteit. Een totaal van 250 miljoen euro voorzien. Donc voilà, pour mieux peut-être vous faire découvrir, pour ceux qui ne connaissent pas qui on est, on a essayé de choisir un panel de projets repris à l'avenant 12. Donc on m'avait demandé également s'il était possible d'approfondir un ou deux projets. Donc le métro par exemple, j'ai pris un autre PowerPoint, si on a le temps à la fin de la présentation, je vous montrerai un petit peu plus d'images et de représentations de l'état d'avancement de l'étude. Donc en gros, un de nos projets phares actuellement, il ne faut pas le cacher, et sur lequel on est beaucoup en coordination avec un grand nombre d'intervenants, c'est le métro vers Bordeaux, donc l'extension du métro actuel. Donc il faut savoir que ça représente en fait l'étude d'une ligne complète. Il y a la partie Nord-Albert qui est gérée par la DITP, avec la STIB, et donc nous, on s'occupe de la maîtrise d'ouvrage délégué de la partie entre la gare du Nord et Bordeaux. Ça représente en fait de l'ordre de 5 km de nouvelles lignes de métro et 7 stations, avec un dépôt. Donc là, c'était un petit peu une présentation qui reprenait les grands principes des stations, mais j'espère qu'on aura le temps. Je ne vais pas trop la présenter ici. L'autre présentation est mieux faite pour vous faire un petit peu découvrir ce projet. Donc, un autre projet très très important de ce chapitre, c'était le pôle multimodal Schumann-Zafa. Donc là, c'était vraiment l'objectif de rendre un lieu convivial, lumineux, rendre ce site accueillant. Il faut savoir que c'est un site très très compliqué. Il croise aussi bien des tunnels routiers que des tunnels d'interconnexion entre différents bâtiments de parking, que le métro, qu'une ligne ferroviaire existante, qu'une nouvelle ligne ferroviaire qui vient d'être mise en service ici début avril. Donc c'est pour moi le chantier, je pense, le plus complexe qu'on était amené à réaliser, en collaboration donc, principalement avec Infrabel, la SNCB, la DITP. Et c'est ce qui rend aussi ce projet complexe. C'est-à-dire qu'il y a des sites qui sont vraiment mixtes, savoir qui va en assurer la gestion, comment est-ce qui en assure le financement. C'est toujours certaines discussions, certaines négociations assez longues. De Ninoze Poort, belangrijk knooppunt in Brussel op de grens tussen de stad Brussel en Molenbeek. Belangrijk knooppunt en nu een knooppunt dat niet heel aantrekkelijk is. We hebben een belangrijk project voorzien dat eigenlijk voorziet in de volledige heraanleg zowel van de publieke ruimte als van de infrastructuur voor openbaar vervoer. Het is eigenlijk ook in samenwerking met de lijn die daar een volledig nieuwe, die de tramlijn daar volledig zal vernieuwen. Daarvoor worden zij door ons gefinancierd, maar zij zullen zelf de werken uitvoeren, maar met een, zal ik het zeggen, een dubbele controle van onze kant voor het financiële aspect. De bedoeling is uiteraard van daar een meer gastvrije, uitnodigende zone van te maken. We werken ook samen met de Brusselse Gewestelijke Huisvestingsmaatschappij die daar een terrein heeft en daar ook een project zal realiseren. Er wordt ook eveneens een park voorzien dat beheerd zal worden door Brussel Leefmilieu, langs het kanaal, langs de tramlijn. Ik denk dat dat de voornaamste factoren zijn. Dus het is een grote samenwerking tussen Gewest, de lijn, onze administratie en daarmee staan we heel erg ver, want we verwachten een start van de werken in de tweede helft van dit jaar. Donc juste, vous avez remarqué, il y a déjà un gros montant déjà investi. Donc c'est en fait un projet qui existe depuis longtemps, sur lequel il y a déjà toute une partie des travaux qui ont été réalisés. Donc il reste le gros morceau qui est finalement la porte de Ninove qui débute maintenant, où la zone est en cours de dépollution actuellement. Et on a encore des passerelles joignant Molenbeek à la ville de Bruxelles à réaliser, qui sont en cours d'étude. Ça, je crois que je vais préserver aussi. Ja, de centrumraden. Wat kan ik daar nog over zeggen dat u allicht al niet weet?
Ter herinnering, het gaat om dus het autovrij of autolu maken van een grote zone in het centrum van Brussel tussen het Fontenasplein enerzijds, inbegrepen het Fontenasplein, en het De Broekheireplein anderzijds. En uiteraard de volledige laan ertussen, inclusief het plein voor de beurs. Een veel besproken project uiteraard. Wat misschien minder geweten is dat het Belliris is die als bouwer zal optreden en dus de werken zal aanbesteden en de werken zal laten uitvoeren. Het is een zeer veel besproken project waarin dus verschillende zones voorzien zijn. Het Fontenasplein zou een groene soort van groene ruimte, een soort van stadstuin worden in het centrum van Brussel. Voor het Beursplein is er meer een soort van stadstheater voorzien, dus een plein waarop evenementen zouden kunnen, buiten openlucht-evenementen zouden kunnen plaatsvinden. En dan voor op het De Broekheireplein is dan zo het inkomstplein, dat is de volledige zone van start doet gaan, waar ook een groot kunstwerk op zou voorzien worden. Het is uiteraard in samenwerking met de stad Brussel. De stad Brussel is uiteraard initiatiefnemer van het project. Zij financieren ook een deel, voorzien ook een aantal specifieke interventies. Ook de metrotoegangen zullen gerenoveerd worden. Er zal een nieuwe grote fietsstallingsplaats voorzien worden ondergronds. Er is een gesofisticeerd irrigatiesysteem voorzien, want er wordt ook veel aandacht besteed aan de aanwezigheid van het water in de stad, dat een beetje typisch verloren is gegaan in Brussel door het afdekken van de Zenne. En dat is grotendeels wat ik daarover wou zeggen. Uiteraard, als er daar straks nog vragen over zijn, staan ter beschikking. De planning is uiteraard nog altijd van de loop van dit jaar te starten. We kijken uiteraard naar wat onze partner ons zegt, dus de stad Brussel, in functie van de evoluties binnen het dossier. Het Meijerplein, ook een groot belangrijk punt dat connecties heeft, dat gelinkt is bijvoorbeeld aan de site van de openbare omroepen enzovoort. Zou ook een zeer groot project worden met zowel een ondergrondse voorzieningen, met name een tram- of metrostation. Oorspronkelijk was er voorzien in de aanleg van 2 tunnels, een tunnel voor het openbaar vervoer, dus tram of metro, en een autotunnel om dus het plein zelf te ontlasten en het transitverkeer ondergronds te sturen. Daarvoor was ook al een begin van een opdracht uitgeschreven. Maar er is op een bepaald moment teruggekomen op die beslissing. Er wordt nu gesproken over enkel een tunnel voor het openbaar vervoer. Dus voorlopig wachten wij op het initiatief van het Brusselse College West, die duidelijkheid moet scheppen over wat precies het plan is voor het Meijerplein, zodat wij de aanbesteding van de studie, want we spreken nog steeds maar over het starten van de studies voor het project, zodat we dat kunnen voortzetten. Arlois. Donc, il s'agit, je pense, d'un autre exemple, notre collaboration avec la DTP, avec la STIB, dans le cadre de l'évolution de la rénovation des stations de métro. Donc là, c'est effectivement aussi l'objectif d'améliorer beaucoup les flux, mobilité commerciale dans la station et son confort. Donc il y a eu rajout d'escaliers, rajout d'ascenseurs, et je pense qu'ils ont essayé d'ouvrir un maximum l'espace pour qu'il soit beaucoup plus compréhensible par le voyageur. Donc voilà, ça c'est un chantier qu'on a achevé il y a assez peu de temps. Une gare centrale, donc rapidement encore un exemple, mais ça c'est une étude qui a été réalisée par la DTP, par la STIB, sur laquelle nous continuons maintenant en collaboration à préparer le chantier, donc qui est la passation du marché de travaux. Donc c'est principalement de nouveau vraiment rendre le site beaucoup plus agréable. Il y a aussi des extensions de la station qui sont prévues dans le cadre du projet. De Picardbrug.
is een nieuwe te bouwen brug tussen de Simon Bolivar-laan en de Picardstraat, dus over het kanaal. Het zou een brug worden voor openbaar vervoer, op termijn voor een tram. Allicht in een eerste fase zal het voor de bus zijn. Er is ook een brede, zoals u kunt zien op de foto, een brede voetgangerszone voorzien. Een brug die loopt ook over het terrein van Tour en Taxis, om het min of meer te situeren. Een project waarvoor we onlangs de stedenbouwkundige vergunning hebben ontvangen en dat dus op korte termijn, op relatief korte termijn van start kan gaan, na uiteraard het aanstellen van een aannemer. Het is ook een project waarvoor een effectenstudie moest worden uitgevoerd, dus dat is een zeer omvangrijke studie die de effecten op allerlei factoren, het milieu, de mobiliteit, de socio-economische factoren nagaat. Dat was dus ook een zeer complexe procedure om de vergunning te bekomen, want na die effectenstudie wordt er een nieuwe evaluatie gemaakt en moet eventueel de bouwvergunning worden aangepast aan de resultaten van die studie, zodat het project zoveel mogelijk tegemoet komt aan al die verschillende factoren. Dus voorzien ook later dit jaar, begin volgend jaar, de start van de werking.